Ja. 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 Ja, ja. Ja, ja. Nou, ik denk even Sjem bij mijn oude squallen. Ik ga vroeger squallen zitten, Cernike. Hier ga ik op een Hans Hogeschool zitten. Welke opleiding? Hoe heet ik weer? De Media. lagere juridische onderhoudsschool. Oh ja. Kent je die wel? Ja, klopt. Er komen heel veel conciërges af. Ja. Conciërges. Ja, ik ben dan ook conciërge op een lomsquallen. Ik plak uit fietsbaan. Nee, we gaan vroeger op squallen zitten, Hans Hogeschool. Hartstikke leuk, gezellig. Leuke squallen, hè? Oh, de wereldmeisje, hartstikke druk hier altijd. Dat vind ik wel wat minder. Maar ik denk even Sjem bij een oud leraar van mij. Ik ben een onderwijzer daar. Dat komt altijd super goed bij. Meneer Bouwers. Meneer Bouwers, ja, die joeg me op informatica. Nee, zit ik op het jobfestival. Zit ik op het jobfestival. Steve Job Festival. Dus we gaan nou, komen nou bij de oude bushalte. Goh, ik ga je zo vaak zien, hè? Deze bushalte, de wacht. Kijk, dit is een beetje. Goh. Ja, ze rennen naar die bussen. Want lijn 15, hè, die komt er rond. Nou, dan wist het wel. Lijn 15, er is het hoofdstation, dan was Draven erheen. En dat komt. Dit is een hartstikke maar je haalt de hand net uit de boezen. Nee joh, Kees wil rennen. Kees wil hut rennen, hè? Dat is het moeilijkste. Is er wel Kees wil hut rennen? Dan is het op het hut rennen, maar dan krijg ik best net op het hut rennen. Ja, dat is Ja jongen, dan best om het... Ja, oren jongen. Ja. Nee, maar Kees wil hut rennen, dat gaan we daar even proberen, ja? Oeh, verdomme. Hé jongen, net het drukken. Maar dan even zien, servicepunt. Ben we hier in een goede... Sorry, goeiedag meneer van de faciliteiten. Waar ben ik dan van? Sorry? Waar bent u Ja, ik ben vlogger, hè? Oh, vlogger. Misschien wel hip. Ja, maar weer wijzen voor de kaartjes? Verloren kaart, dat vind ik niet meer waarom. Zo. Ja, joh. Vlogger, hè? Dat is hem. Ja, vroeger ging we bij de beurs, jongen, live 15 in het hoofd, maar nou maar we echt... Nee, we zijn die knappas zo erin in was. Ja, is dat ding. Ja, die zit er niet bij het ding. Zie je? Jongen. Wacht eens. Hou eens. Onder, ding. Betalen is, ja, dan ook betalen, hè? PK, 2 minuten uitrijdtijd, want ik nog een stuk erin, heb ik nog. Daar zit casual hut erin, de bak. Ja. Casual hut erin. Ja, sta ik weer? Zal ik nog weer helemaal in de boes gaan? Oh. Ja, de kaartjes, wat vond je dat ding? Dit maar toch? De belly button. Ja, ik kom geen eind voor als dat ding kruid voor drukst. Zo. Van alle mensen in heel Nederland zijn Groningers de meeste mensen, hoe heet dat, de grootste homo-haters. Sterk verhaal, joh. Groningers zijn de grootste homo-haters, wat je zijn. Nou, dat weet zeker als bij een HBO-opleiding komt. Dat worden ook zo'n onderzoeken dingen. Sponsor die meest met PDL, dan ben ik goede onderzoeken dit. Zeer wetenschappelijk onderbouwd. Nou, ik bekijk even met mijn oude docent, dat is bij Bouwers. Ja, weer echt super, hè. Die man heeft echt alles op het vak van informatica geleerd. MS-DOS, Kienfjouwer, noem maar op. Ik vond het een aardig kerel, ik cool hem, hè. Maar Nee. ik had nog wat informatica les nog correct van hem horen. Oh jongen, hij is zo goed, die man, hè. Het is echt de baas op informatica gebied. Ja. Hij had me toen nog een keer uitleggen hoe level 6 van Wolfenstein D in wereld 2 moest. En die had me nog correct niet te zien, niet alleen hoe ik een native iOS app moet schreeuwen. Dus, Godverdorie, hè. Die man die zit voor niks, joh. Die man had me nog persoonlijk verteld. Die zei, Wolf D, jong, IDKWA. IDKWA, no clipping. Tegelijk kan je indrukken. No clipping on. No clipping on, heb ik geen strafen. Strafen. Dat is net straffen, die man. Oh, leuk, ja. Oh, dat is echt wel een sentiment naar boven, dit. Niet wat voor sentiment, maar het brengt sentiment naar boven. Studentsentiment. Studentement. Studentsement. Studentsement. Nou, waarom zijn we zijn net hoe casual gedrukt? Nee. Ja, dat is iets als dat. Ja, maar waarom was het hartstikke goed? Kijk daar, dit is de... Nou, dit is de... Ja. Oh, ik ben nog net erin. Nee.
Nee, dit is Nee, erin. ik ben gewoon chillen. Ik ben gewoon chillen. Nou, bedankt voor het zien. Leuk dat je jongen hast. Goed dat je er kerst. Goed, bedankt voor die... Dat is de erenhaast. Ja, bedankt dat ik heel god die eigen dag heb. Bedankt voor de erenhaast en naar dit filmpje juist. Ja, het waait nogal, jong. En dat is de eigenlijke Ibenhaast, dat is ook belangrijk. Ja, als het nog verstehen kerst, want het waait je dan elkaar, jong. Ja. Nou, we stappen in de auto, we gaan weer om naar Ljout. Want Grijns, ja, daar zijn de meeste homohaters. Had ik daar betrouwbare bron van een HBO-student. Ouders tegen me nog hier meer. Maar daar is dan persoonlijk geen last van. Van homohaters. Ja, Ik net. nee dan. Nou, dat weet ik net. Of, Hè? Ja, dat weet ik niet. Ik hou er gewoon niet zo van.